Al die mensen hier die lopen hier rond in het zwart. Met dingen om hun polsen. Wat heb jij bijvoorbeeld om je arm? Ik heb één spikeband en één skutband hoor. Een bandana en een polsbandje, maar voor de rest... Onderdeel goed fris. Raad maar fris.nl. Weeping as if they realize it's time to die.